Biggie, voordat je play drukt, wil ik dat je moet elke assumption wat je al ooit door mensen gemaakt het net voor een ogenblik vergeet. Elke familie heeft een story. Sommige stories is gefilmd in liefde, anders stilte. En partij wordt verteld door tranen wat niemand anders ooit zien nie. Maar die waarheid is, elke story heeft meer dan één perspectief. Hij is die weergave wat de wereld zien. Hij is die weergave wat elke persoon als een individual zelf beleeft. En dan is dat die weergave wat nooit verteld wordt. Die project gaat niet over kanten kiezen. Het gaat niet over besluit wie recht is of verkeerd is. Het gaat over om te verstaan hoe één besluit, één verhouding, één gebroken is, verschillende levens op verschillende manieren kan impact. Die liedje is hoofdstukken, verschillende perspectieven, verschillende fases van je leven. Eén story. So moenie net naar die lyrics luisteren. Luister naar die mensen achter hulle. Vel kom by meer as gister. Production.